Zeeland verloor Michelin-sterren. Koningsdag werd gevierd en er waren veel belangrijke rechtszaken. Dit is een overzicht van het nieuws van de afgelopen week. De politie hield maandag een 36-jarige man aan in verband met de vrouw die vorige week dood in haar woning in Middelburg werd gevonden. De man meldde zich in de nacht van zondag op maandag zelf bij de politie. De aangehouden man is afkomstig uit Oost-Soeburg. De politie wil niets zeggen over de relatie tussen de verdachte en de vrouw. Volgens woordvoerder Alwin Don was de politie al naar de man op zoek, maar konden ze hem niet vinden. De vrouw, een docente op Scalda, werd woensdag dood in haar woning aangetroffen, nadat ze niet op haar werk was verschenen. Er is nog veel onduidelijk over de dood van de vrouw. Ze woonde in deze straat, hier achter mij, in de Granaat. En dat is in de buurt achter het NS-station in Middelburg. Buurtbewoners zeggen dat ze al eens een keer zwaar mishandeld aan de deur heeft gestaan. Wie daar verantwoordelijk voor was, dat weten we niet. En we weten ook niet of dat voorval te maken heeft met de aanhouding van de verdachte vandaag. De 36-jarige man uit Oost-Soeburg. De politie hoopt dat zijn aanhouding rust in de wijk brengt, omdat een aantal omwonenden ongerust was. De politiewoordvoerder wil niet zeggen of de man de enige verdachte in de zaak is en of er mogelijk meer betrokkenen zijn. De politie heeft tot en met afgelopen zaterdag onderzoek gedaan in de woning van de vrouw. Hoe de vrouw om het leven is gebracht wil de politie nog niet zeggen, omdat de verdachte nog uitgebreid moet worden gehoord. Wisselende resultaten voor Zeeland bij het bekendmaken van de Michelin-sterren. 2 restaurants raakten sterren kwijt. 1 zaak kreeg zijn eerste. En dan was er ook nog een bijzondere prestatie voor 2 restaurants in Koudekerke. Zelden werd er vooraf zoveel gespeculeerd over de Michelin-sterren als dit jaar. Ruim een week geleden ging er een foto rond waar restaurants die bekroond zouden worden op zouden staan. Zouden, want volgens Michelin was het fake nieuws. Het zorgde wel voor veel spannende gezichten bij de aanwezige Zeeuwse chefs. Bij de uitreiking was er al snel goed nieuws voor de Zeeuwse zaken. De eerste groene ster gaat naar Koudekerke, Marcel Meijer, Hof aan Zee. De groene sterren zijn voor zaken die duurzaamheid heel hoog in het vaandel hebben staan. En verrassend genoeg opnieuw een ster in Koudekerke. Dennis Willems. Er zou een bekroning op overdoen natuurlijk. Dan in één keer bam, 2 in Koudekerke, dus dat is tof. Ja. Koudekerke, of all places, is nou toch wel de hoofdstad van de Groene Sterren. De 2 huidige 3-sterrenchefs, Johnny Boer uit Zwolle en natuurlijk Jannes Brevet uit Kruiningen, maakten de namen van de nieuwe 1-sterrenzaken bekend. En daarbij ook goed nieuws voor Zeeland. We gaan naar een plaatsgenoot, een provinciegenoot van Jannes. Dat is in Goes, en dat heet Podium. Champagne. Champagne? Nee, dit is echt kicken dit. Dit is echt, ik had niet verwacht dat het, mijn telefoon trilt als een gek. Ja, dat is een cliché, het kan niet zonder het team, het kan ook niet zonder het team. Maar ja, bizar. Waanzinnig, waanzinnig, waanzinnig. Heel blij, heel blij. Ik hoorde Goes en ik denk, yes! Het is echt super, super leuk. Want we blijven natuurlijk Wouter en zijn team een beetje op de voet volgen. Goed even, papa. Yes! Ja! Bizar, hè? Er komen in Zeeland geen nieuwe zaken met 2 of 3 Michelin-sterren bij. Sterker nog, Zeeland verloor 2 sterren. Pure Sea in Katzand krijgt een nieuwe chef omdat Circo Bakker stopt en ging van 2 naar 1 ster. En Katseveer in Wilhelminadorp kreeg afgelopen jaar nieuwe eigenaren. En omdat een ster vastzit aan de kok, moeten zij zich ook opnieuw bewijzen en verliezen hun ster. De provincie werkt niet mee aan de eventuele komst van 2 nieuwe kerncentrales als er niet wordt voldaan aan alle Zeeuwse voorwaarden. Dat zegt gedeputeerde Debat. De ongerustheid in Zeeland neemt toe. Komen er grote koeltorens, zoals bij Doel? Komen er nog meer elektriciteitsmasten te staan? Volgende maand komt er meer informatie, belooft minister Jette. Of er echt 2 nieuwe kerncentrales in Zeeland bijkomen, beslist het kabinet pas eind volgend jaar. Maar in Borselen en omgeving leven nu al veel vragen. En daarom deze oproep aan Den Haag.
Schaal dat communiceren op. Zorg dat er veel betere informatievoorziening komt. Ga nu al je informatiepunten inrichten. Zorg dat inwoners weten wat er allemaal gevraagd wordt. En die oproep doe ik opnieuw. Kabinet, schaal alsjeblieft op. We komen binnenkort met een uitgebreide website met allerlei informatie over kernenergie, over het traject dat rondom Borselen loopt. We starten ook met een heel intensief participatietraject waar eigenlijk iedereen in Zeeland, maar zeker mensen die dichtbij wonen, over kunnen meepraten. Om daar de wensen, de zorgen en de vragen op te halen en die ook zo goed mogelijk te beantwoorden. Het Rijk komt dus met meer informatie. Maar worden belangrijke vragen dan ook beantwoord? Komen er bij Borselen bijvoorbeeld hoge koeltorens, zoals bij de kerncentrale in Doel? En worden er nog meer hoge elektriciteitsmasten in Zuid-Beveland bijgebouwd als de 2 kerncentrales doorgaan? Ik kan op dit moment daar niks over garanderen, maar ik begrijp wel de zorgen en de wensen die er zijn. Ik ben heel intensief met gemeente en provincie in gesprek over eigenlijk een soort van wensenkaart die voor Zeeland belangrijk zijn bij eventuele inpassing. Ik vind zelf ook als minister voor Energie echt belangrijk dat voor Zeeland niet alleen maar op het gebied van werkgelegenheid kansen zijn, maar dat we ook echt zorgen voor een impuls in de ruimtelijke kwaliteit in Zeeland. De provincie ziet de nieuwe kerncentrales als een kans, bijvoorbeeld voor de werkgelegenheid, maar stelt ook voorwaarden. Bijvoorbeeld liever geen koeltorens of hoogspanningsmasten. Maar wat als Den Haag niet aan de Zeeuwse voorwaarden voldoet? Als het niet aan de Zeeuwse voorwaarden wordt voldaan, dan gaat Zeeland ervoor liggen. Zo simpel is het. Ik kan me ook niet voorstellen dat als je het als kabinet zo belangrijk vindt, dat je dan niet zorgt dat Zeeland gewoon meegenomen wordt in dat geheel. Medio mei organiseert het Rijk in Zeeland een aantal voorlichtingsavonden over de nieuwe kerncentrales. 5 van de 7 jongens die betrokken waren bij de reeks vechtpartijen op Schouwen-Duiveland in de zomer van 2021 hebben dinsdag een gevangenisstraf gekregen. De andere 2 moeten een werkstraf doen. De jongens waren destijds 15 tot 18 jaar oud en op vakantie in Zeeland. Op het strand, bij campings en bij een tunneltje onder de N57 schopten en sloegen ze meerdere mensen, vaak zonder aanleiding. En dat zorgde voor angst onder jongeren. De hoogste straf was voor een 16-jarige jongen uit Schiedam. Hij kreeg 150 dagen jeugddetentie, waarvan een derde voorwaardelijk. Woensdag regende het lintjes in Zeeland. Het is traditie de dag voor Koningsdag om koninklijke onderscheidingen uit te reiken aan mensen die iets bijzonders gedaan hebben voor de samenleving. En dat waren dit jaar opvallend veel vrouwen. Heeft Zijne Majesteit de Koning besloten u te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Gefeliciteerd. Onder luid applaus werden in het oude stadhuis 13 Middelburgers door vrienden en familie verrast met een lintje. En in de gemeente Hulst ging de burgemeester zelf op pad. Ilona Jensen van Haast bracht de onderscheiding bij de mensen thuis. Nou, ik ben helemaal perplex. Ik had dit niet verwacht. En iedereen heeft heel goed gezwegen, want het was echt volkomen uit de lucht gekomen. Nou, ik ben er een beetje beduust van natuurlijk, al het geweld wat hier binnentreedt, letterlijk en figuurlijk. Ik was natuurlijk heel erg verrast. Het is een geweldig complot geweest om mij hier te krijgen en ik ben overal ingetrapt. Voor mij is het een erkenning voor hetgeen wat ik in het verleden allemaal gedaan heb. In de gemeente Middelburg mocht de burgemeester ook 5 onderscheidingen als ridder in de orde van Oranje Nassau opspelden. En een stel werd samen in het zonnetje gezet. Van mevrouw verwachtte ik het een beetje. Dat ik toch een beetje signalen opgevangen had. Maar van mezelf helemaal niet. Weet je, het mooiste hiervan is dat er waardering uitspreekt. Wat je nu hier vanmorgen te horen krijgt en opgespeld krijgt. In totaal kregen 84 Zeeuwen vandaag een koninklijke onderscheiding. En het opvallende is dat bijna de helft daarvan vrouwen zijn. En dat is niet omdat er meer vrouwen zijn gedecoreerd, maar omdat er dit jaar minder lintjes zijn uitgedeeld. En dat gaat ten koste van de mannen. Tegen de verdachte van de moord op de 24-jarige Onur Baklan uit Goes is woensdag een gevangenisstraf van 12 jaar geëist. Een van de 2 verdachten bekende tijdens de zitting dat hij Onur heeft neergeschoten. Volgens hem liep een ruzie helemaal uit de hand. De 24-jarige Onur Baklan wordt in januari 2022 neergeschoten bij sportpark Het Schengen in Goes. Hij overlijdt later in het ziekenhuis door schoten in zijn rug en hals. 2 mannen van 22 en 25 jaar oud uit Middelburg worden verdacht van de moord. De aanleiding zou een ruzie zijn over het verspreiden van foto's van een vrouw.
Die ruzie zou uitgepraat worden die bewuste avond. De 22-jarige verdachte zegt dat hij direct door Onur werd geslagen. De oudste verdachte zat toen nog in de auto, stapte uit en schoot. Naar eigen zeggen niet gericht, maar in blinde paniek. De rechtbank heeft al aangegeven langer dan 2 weken nodig te hebben om uitspraak te doen. En dan was er nog een tweede rechtszaak woensdag. Daarbij zijn 9 Zeeuwen veroordeeld voor grootschalige drugssmokkel in de haven van Vlissingen en deelname aan een criminele organisatie. De straffen variëren van 10 maanden tot 8 jaar cel. Het zijn forse straffen die de mannen vandaag gekregen hebben van de rechtbank, met 8 jaar cel als hoogste straf. Het is een bijzondere zaak, omdat eigenlijk voor het eerst duidelijk werd dat medewerkers van de haven in Vlissingen diep in het criminele circuit zitten. De zaak draait om 9 Zeeuwen en een Brabander. Zij zouden via de haven van Vlissingen drugs hebben gesmokkeld, geld hebben witgewassen en hebben deelgenomen aan een criminele organisatie. De meeste mannen werkten in de haven van Vlissingen en konden op die manier de cocaïne van het haventerrein smokkelen. De zaak kwam aan het rollen doordat de politie in de zomer van 2020 maandenlang geheime chatberichten van Zeeuwse criminelen kon meelezen. De politie deed op 1 juli 2020 meer dan 30 invallen, onder meer in Zeeland. Daarbij werden €500.000 in contanten, 4 vuurwapens en luxe goederen in beslag genomen. De mannen werden dus in de zomer van 2020 opgepakt en we zijn inmiddels bijna 3 jaar verder. Hoe komt het dat het zo lang heeft geduurd voordat er een veroordeling is? En dat heeft ermee te maken dat de politie ook na de aanhoudingen nog onderzoek heeft gedaan. Vervolgens komen de zaken op zitting en dan mogen de advocaten ook nog onderzoekswensen kenbaar maken. Dus zij mogen ook nog dingen uit het dossier laten onderzoeken waarvan zij zeggen dat is nodig, dat dat nader onderzocht wordt. En vervolgens hebben we natuurlijk ook nog te maken met de agenda van de rechtbank. Er worden heel veel zaken behandeld hier en ja, zo'n groot aantal verdachten, dat is niet zomaar in te passen in het rooster. Er zijn vandaag forse celstraffen opgelegd. Kunt u iets vertellen over de overwegingen die de rechtbank daarbij heeft gemaakt? Ja, nou, het ging over grootschalige handel en invoer van cocaïne. Dat vond allemaal plaats in de haven van Vlissingen. Er waren ook havenmedewerkers bij betrokken. Cocaïne invoer, handel, gebruik, ja, dat heeft heel veel effecten op de maatschappij. Je ziet vermenging van boven- en onderwereld. Nou, dat is hier een typisch voorbeeld van, hè, want die medewerkers in de haven waren erbij betrokken. En dat vindt de rechtbank heel ernstig. Nou, en dat allemaal leidt ertoe dat er hoge straffen worden opgelegd. Op Koningsdag, donderdag, maakten we een rondje door de provincie. Ons verslag van de viering van Koningsdag begint in Poortvliet. Daar trapten ze de dag af met een traditionele aubade. Koningsdag 2023 begint in ieder geval met een lekker zonnetje. Maar oh, wat was het nog koud. Vanmorgen heel erg vroeg. Op de Vrijmarkt in Terneuzen zaten om 4 uur al verkopers klaar om van hun spullen af te komen op de traditionele Vrijmarkt. Het is helemaal iets van hout en ik neem aan dat is heel antiek. Dat lijkt een beetje op, maar het is wel een oude puzzel. En dat voor 2 euro, dat lijkt me een hele mooie koop. Ja, inderdaad. Ik vind het echt heel goedkoop. Dus daarom ga ik geen twijfels in. Ik neem ze gelijk mee. Wat heeft u een spullen? Waar komt dit allemaal vandaan? Ja, allemaal van nieuw kopen en dan staat dat in de schuur of in de garage. U bent lekker aan het opruimen. Ja, zeker weten. De helft is al weg. Dus. Nu loopt het lekker door. En vanmorgen vroeg dacht ik van wow, het ziet er stilletjes uit. Was ook heel fris. Maar nu met het zonnetje erdoor en ja, het gaat nu lekker. Het is nu lekker druk. In Kamp-Holland een originele zeskamp met een onderdeel voor sterke dames en heren. Dat is namelijk autotrekken. Lege auto's, oude auto's. We hebben 2 teams bereid gevonden en die gaan we nu kijken wie het sterkst is. Dames en heren, zijn we er klaar voor? Dan 3, 2, 1, go!
moet wel eventjes goed kijken straks als andere mensen mee gaan doen, want jullie reden bijna het publiek in. We waren één dingetje vergeten, ja. Dit was de generale repetitie en een rem iemand zou toch wel prettig zijn als die binnen in de auto zit, ja. Gaan we zo meteen regelen. En wat natuurlijk niet ontbreken mag op een goede Koningsdag, muziek. Zoals op de Markt in Middelburg. De avond in Middelburg is niet helemaal rustig verlopen. Rond 9:15 raakte een jonge vrouw van 18 gewond bij een steekincident. En later op de avond is een taxichauffeur mishandeld. Daarvoor zijn 2 verdachten opgepakt, mannen van 23 uit Vlissingen. Het aantal beveiligingscamera's van particulieren en bedrijven waar de politie een beroep op kan doen, is enorm toegenomen. In 2017 ging het nog om zo'n 500, nu zijn het er meer dan 4000. En de politie doet hard haar best om er nog veel meer bij te krijgen. Er staan mensen bij de deurbel. Hoi, goedemiddag. We zeggen dat je een videodeurbel had. Ben je bekend met camera in beeld? Nee. Camera in beeld is een systeem van de politie waar inwoners en bedrijven hun beveiligingscamera's kunnen aanmelden. Zo weet de politie met 1 druk op de knop of er camerabeelden beschikbaar zijn in een bepaalde straat. Eigenlijk is het een soort burgerparticipatie. Je geeft eigenlijk aan van, ik heb beelden, politie, als het kan, als er incidenten zijn, kom bij ons langs, wij hebben de beelden. En dat is eigenlijk gewoon ook het stukje wat wij inzetten nu. Heb je zelf al wel eens te maken gehad dat er misschien iets is gebeurd of dat je de videodeurbel hebt moeten gebruiken voor iets? Nou, niet echt iets schokkends, maar ik heb wel eens gehad dat er hier studenten voorbij lopen die dan afval in je tuin gooien. En dan kan je net zien wie dat was. Maar, ja. Het aantal aangemelde camera's is de afgelopen jaren fors toegenomen. Maar er zijn ook nog plekken in Zeeland waar criminelen minder scherp in beeld zijn. Het is vooral het buitengebied. Het buitengebied zijn eigenlijk de blinde vlekken die bestaan. Omdat het is een uitgestrekt gebied, dat is sowieso Zeeland. En daar in het buitengebied zijn er weinig aanmeldingen, dus we zijn altijd op zoek. Kenny Vermeulen, wijkagent in Goes-Zuid, hoopt ook dat nog veel meer buurtbewoners hun beveiligingscamera aanmelden. De cameradichtheid is nog niet zoals ik het graag zou willen zien. We hebben inmiddels al best wel veel aanmeldingen via camera en beeld ontvangen. Maar ik weet dat er nog een aantal adressen zijn, of een hoop adressen eigenlijk, waarvan mensen mogelijk nog steeds niet op de hoogte zijn van het project wat wij draaien met camera en beeld. En ik zou die mensen graag willen verzoeken om zich daarbij aan te melden om zo de cameradichtheid nog verder te vergroten. Buurtcentrum De Pit in Goes-Zuid heeft de beveiligingscamera's inmiddels wel aangemeld bij de politie. En dat heeft al zijn vruchten afgeworpen. Een aantal keer al dat ze gebruikt zijn, dat er beelden opgevraagd zijn. En ook een aantal keer dat er echt iets uitgekomen is. En zelfs met een overval binnen 10 minuten hadden ze door de beelden de overvaller kunnen pakken. De wijkagent merkt dat sommige mensen huiverig zijn om hun beveiligingscamera aan te melden. Ze zijn bang dat er dag en nacht met ze wordt meegekeken. Ik snap dat mensen terughoudend zijn. Dat is bij mijn weten vooral vanuit een bepaalde onwetendheid. Mensen kunnen zich in ieder geval of de gedachte loslaten dat wij altijd live kunnen meekijken, want daar is geen sprake van. Wij komen op de lijn op het moment dat wij denken dat de beelden waar men over beschikt voor ons van belang kunnen zijn. Ons bezoek is in elk geval niet onopgemerkt gebleven. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Een fijne avond.